Als ik dan in ieder geval kijk vanuit het taartpunt van de psychologie, merk ik wel dat lichaamsgericht werken, informatie vinden over jezelf vanuit je lijf, vanuit je lichaam, dat heel waardevol is. Wat maakt waarom ik me eigenlijk ook nooit begrepen heb gevoeld, of dat het altijd een strubbeling is, zeg maar, om dingen uitgelegd te krijgen. En dat het voor mij zo logisch is, maar dat is voor anderen niet logisch, wat ik dus nu ook begrijp. Dan kom je in conflict met jezelf. En daar kunnen mensen echt behoorlijk last van hebben. Het fijnste is dat je iets hebt gevonden, een manier van leven hebt gevonden, waar je dus lekker helemaal in kan zitten. Oké, welkom bij In Je Ritme. Het is de podcast waarin we samen gaan zoeken naar wat het betekent om mens te zijn. In een wereld vol prikkels, verwachtingen en tempo's die zelden van onszelf zijn. Mijn naam is Lotte, ik ben maker, psycholoog en ik neem je mee in de podcast waarin ik ook mijn visie deel op bepaalde zaken. Het is belangrijk om te weten dat deze podcast niet zoiets is als een stappenplan of een zelfhulpboek. Maar het is echt een plek om stil te staan bij bepaalde onderwerpen. En in de eerste aflevering neem ik je mee naar waar het voor mij allemaal mee begint. Namelijk in je lijf. Tegenover mij zit Demi en zij gaat de vragen stellen in deze podcast. Dus ik zou zeggen, laten we gaan starten. Superleuk. Welkom bij de eerste aflevering van In Je Ritme. Zeker. Je noemde eerder al dat we vandaag kijken naar waar het allemaal mee begint, namelijk in je lijf. Ja. Wat betekent dat voor jou, leven vanuit je lijf? En waarom is dat voor jou de basis? Ja, leven vanuit je lijf is voor mij heel erg belangrijk, omdat ik merk dat het lichaam veel meer informatie met zich meebrengt, veel meer informatie aan ons kan geven, waarop we beslissingen kunnen maken, waarop we ideeën uit kunnen laten voortkomen. En dat we toch wel als mens zijnde geneigd zijn om dat veelal te willen zoeken, eigenlijk vanuit het denken. Dat is wat ik veel zie gebeuren. Dus daarom vind ik het belangrijk om dat ook in de eerste aflevering ook te starten in je lichaam. Omdat dat de essentie is van alles, eigenlijk. Ja, naar mijn idee wel. Ja. Essentie, dat is ook alweer een interessant topic, zeg maar. Want wat is dat dan? Dat is ook weer bijna zo'n filosofisch vraagstuk. Maar als ik dan in ieder geval kijk vanuit het taartpunt van de psychologie, merk ik wel dat lichaamsgericht werken, informatie vinden over jezelf vanuit je lijf, vanuit je lichaam, dat heel waardevol is, eigenlijk. Oké. Ja. Nou, daar ben ik heel benieuwd hoe jij dat verder ziet. Maar voordat we verder gaan, voor wie jou niet kent, Lotte, wie ben je eigenlijk? Wat doe je? En waarom ben je deze podcast gestart? Ja, dat is natuurlijk ook belangrijk om te laten weten. Ik ben psycholoog, daar heb ik ook voor gestudeerd. En ik heb nu sinds 3,5 jaar heb ik mijn eigen praktijk. Over de jaren heen heb ik veel gezien. Veel ook vanuit vrijwilligerswerk. Veel in verschillende organisaties gewerkt om te kijken wat er nou eigenlijk allemaal gebeurt. En wat er leeft als het gaat over hulpverlening of zorg. Dus heb ik echt mijn eigen kijk eigenlijk op ontwikkeld. En die had ik al wel vroeg eigenlijk. Een eigen idee over bepaalde dingen. En daarnaast ben ik ook maker. Dus ik vind het ook heel erg leuk om dingen te ontwikkelen. Ik hou heel erg van innoveren, nieuwe ideeën bedenken. En een van de go-to dingetjes is dat toch wel de muziek eigenlijk. Daar heb ik ook deeltijdopleiding in gedaan voor producer en geluidstechniek. Ja, dat was heel interessant, ook al pittig, want het is super technisch. Allemaal hier. Weinig vanuit je lijf? Weinig vanuit je lijf. En ik heb altijd muziek gemaakt gewoon op mijn gehoor en hoe dat ik het voel. En om dat dan in één keer anders te gaan te vertalen. Ja, het is natuurlijk ook weer super waardevol en interessant. Maar dat is wel even anders. Dus ja, in deze podcast, ik merk gewoon dat ik het belangrijk vind om dat wat ik te delen heb, dat omvattender is. En dat is, ja, naar mijn idee niet altijd te vangen in een korte tekst of zo. Dus vandaar dat ik het belangrijk vond om dit te gaan starten. Mooi. En ik vind het ook heel leuk. Dat ook. Ik praat graag over de dingen. Ik doe dat heel de dag door natuurlijk, maar ja. Nou, daar ben ik heel erg benieuwd naar. En jouw praktijk, op wat voor mensen is die gericht? Wie komen er bij jou en wie hebben daar baat bij? Ja, ik heb de afgelopen jaar heb ik me gespecialiseerd en heb ik ook gekozen voor de doelgroep neurodiversiteit. En dat zijn eigenlijk mensen die echt
anders denken. En het zijn mensen die informatie anders verzamelen, op een andere manier verwerken. Wat ze ook wel eens noemen, je denkt veel meer in de diversiteit, meer in de breedte. Er is veel meer dynamiek gaande in het denken dan het lineair. En waar je aan kan denken is ADHD, autisme, hoogsensitiviteit wordt er ook onder geschaald. Hoogbegaafdheid wordt er ook onder geschaald. Het is eigenlijk, het is makkelijkst om het gewoon een beetje te zien als een paraplu-term. En daar hangen ook weer type breinen onder die gewoon anders werken dan regulier. Dat is een beetje in de notendop, om het te benoemen. Ja, en de klachten waarmee de mensen komen is dan gericht op verslaving, trauma, overbelasting. En er komen eigenlijk ook altijd wel levensvraagstukken ook bij, hoe invulling te geven in je leven. Dus daar richt ik me eigenlijk op. Oké, en hoe is dat zo ontstaan? Waarom richt je je op deze doelgroep? Waarom spreekt het jou aan? Ja, het spreekt me aan omdat ik zelf ook een neurodivers brein heb. Ik denk heel anders over bepaalde dingen. Ik kom tot andere conclusies, andere ideeën, andere invalshoeken om met een probleem aan de slag te gaan. En ik merkte ook gewoon dat het reguliere therapie, dat die een bepaalde vorm hebben of een bepaalde manier hebben van werken, waarvan ik heb gemerkt dat het echt anders is dan hoe dat ik dat doe. En daar heb ik dus echt voor gekozen. Ik denk van hier ga ik gewoon mee aan de slag. Ook omdat ik het, ik herken het, want ik ben het zelf ook. Dus dat is ook makkelijker praten. En mensen geven daarin ook aan dat het ook makkelijk praten is. Het is een andere benadering. Ja. Kan het uitleggen hoe die benadering verschilt? Ja, dat is een hele goede vraag. Wat ik soms ook wel moeilijk vind om dat te ondervangen. Want kijk, mijn manier van denken en doen, dat is natuurlijk gewoon mijn adem. Dus ik doe eigenlijk. Maar om het wel proberen te onderscheiden. Kijk, mensen die een neurodivers brein hebben, die zijn vaak ook heel creatief. Die denken heel associatief. En die hebben hun denken gaan in andere richtingen. Dus die kunnen andere zijpaadjes in één keer nemen. En wat ik ook leuk vind en wat ik dus belangrijk vind, om dat ook te kunnen volgen. Om dat te kunnen zien, hoe dat die routes eigenlijk gaan. Ja, ik vind het ook heel leuk. Ik vind dat echt heel leuk. Ik vind het heel leuk om dan iemand te leren kennen in hoe werkt dat bij de ander. En ik denk wat natuurlijk ook wel scheelt is, natuurlijk gaandeweg bij mezelf dat ook heb ondervonden van hoe werkt dat eigenlijk bij mezelf. En wat maakt waarom ik me eigenlijk ook nooit begrepen heb gevoeld. Of dat het altijd lastig is. Of dat het altijd een strubbeling is, zeg maar, om dingen uitgelegd te krijgen. En dat het voor mij zo logisch is. Maar dat is voor anderen niet logisch. Wat ik dus nu ook begrijp. En ik denk dat Ik denk dat dat dus gewoon belangrijk is. Om daarvoor open te staan. Ja, dat kan ik me heel goed voorstellen, ja. Je noemde al dat jij zelf creatief bent. Veel van de mensen waarmee je werkt ook al. En je noemde eigenlijk ook al je praktijk in één ademteug met je muziek. Ja. Wat is de overlapping daarin eigenlijk? Wat heeft dat met elkaar te maken? Ja. Voor mij zijn er kijk, het zijn twee hele verschillende dingen. Maar wat ze wel gemeen hebben met elkaar zijn eigenlijk de diepere levensvraagstukken. Wat we ook wel noemen echt existentiële thema's over de dood, over liefde, over de vergankelijkheid van het leven. Ja, dat gaat gewoon heel diep. Maar ik vind ik geniet er echt heel van om daarover te praten. En binnen de psychologie kun je problematieken dus klachtgericht bekijken. Dus dan gaat het gewoon over de paniekstoornis of over de depressie. En dan gaat het over de kenmerken die je bij iemand ziet. En wat is een manier om dat te kunnen verlichten. Maar ik vind het toch ook veel interessanter. En dat is dus ook mijn visie om naar diepere stukken te kijken. En binnen psychologie heet dat dus ook meer existentiële therapie. Existentiële vraagstukken die daarin naar voren komen. En dat je iemand helpt om daar ondertiteling en woorden aan te geven. En muziek, daar gaat het vrijwel bijna heel vaak over. Over die diepe liggendere thema's.
En dan mensen dus ook benoemen hè, van muziek voelt als therapie of muziek is therapie. Kijk, daar is ook weer allemaal heel veel over te zeggen, want dan denk ik van ja, daar is het niet. Maar ik snap wel wat ze bedoelen in die zin dat muziek en de songteksten, maar ook de wat instrumenten als ondertiteling kunnen geven in het gevoel dat ze zich daarin herkennen. En dat de onderwerpen binnen zichzelf worden geraakt waar ze anders zelf moeilijk toegang tot hebben. En dat is iets wat therapie ook doet, dat je weer toegang krijgt tot bepaalde stukken binnen jezelf, wat je beter kan vangen in woorden, beter begrip over kan krijgen. Ja, dat merk je dus ook met muziek. Maar het is natuurlijk in principe ook met kunst. Is dat ook, dat het een bepaalde iets doet, een expressie wat ondertiteling geeft, waar je in kan herkennen. Het doet eigenlijk iets wat je niet onder woorden kan brengen. Ja, precies. Het doet iets waar je als mens zijnde in eerste instantie moeilijk woorden aan kan geven. Dat is het precies. En dat is dus hoe dat ik mijn vakgebied ook zie. Als psycholoog, als coach, om iemand te faciliteren om een woordenpalet te gaan ontwikkelen, zodat ze naar andere mensen een vertaling kunnen geven wat er in hen omgaat. En muziek maakt dat los bij de mens. En terugkomend op dat stukje van, er is natuurlijk nog veel over te zeggen of muziek therapie is. Ik denk dat het een onderdeeltje is wat therapeutisch werkt. Waar het voor mij over gaat, maar dan kom je meteen dus ook weer om mijn eigen visie. Waar het voor mij over gaat is, hoe kun je datgene wat er in je omgaat, wat je dus hebt ontdekt over jezelf, of nou dus door gesprekstherapie is of door de muziek, die ontdekking, hoe kun je dat gaan implementeren in je leven, in contacten met mensen, zodanig dat het je verder gaat helpen. Ja, dat is mijn kijk erop. Ja, dat is mooi. En dat brengt ons eigenlijk ook wel terug naar het thema natuurlijk. Want dat maakt het concreter. En ook hoe je dat in je lijf gaat voelen. En hoe je dat in je leven op die manier gaat implementeren vanuit het gevoel dat je in je lijf hebt. Ja, precies. Ja, dus in dat opzicht denk ik dus dat die beide eigenlijk heel nauw verbonden zijn aan elkaar. En ik vind het dus ook heel interessant om daarover na te gaan denken van hoe kan ik dat eigenlijk ook samen gaan gieten, vorm gaan geven. Maar dan kom ik weer aan dat ik allemaal weer nieuwe dingen wil neerzetten op een manier wat er dan nog niet is. Ja, dat vind ik dan weer leuk. Ja, dat is het ook. Ja. Oké. Om dan wat meer op het thema in te zoomen. Je hebt eerder wel eens genoemd dat we leven in een maatschappij waarin presteren bijna gelijk staat aan bestaansrecht. Ja. Kan je dat uitleggen? Ja. En ik denk... Even een slokje. Wat ik hier dus ook echt een belangrijke in vind is dat presteren gelijk staat aan bestaansrecht, omdat presteren iets is wat we doen vanuit het hoofd. Dus presteren komt voort uit een verwachtingspatroon, wat over de jaren heen wat is ontwikkeld in ons idee wat we moeten doen of hoe dat we medemens kunnen zijn, hoe dat we van betekenis kunnen zijn. Dus dat presteren, dus eigenlijk al met schoolsystemen is dat erin verweven dat je leerontwikkeling, die wordt getoetst, die wordt beoordeeld. Er wordt iets gevraagd aan je op papier. Daar mag je iets mee doen en leveren. En daar krijg je dan een beoordeling over. En zo'n beoordeling die geeft eigenlijk ook weer of je voldoende in een ontwikkeling bent om verder te komen of niet. En dus daarmee wordt eigenlijk al meegegeven dat jij als persoon eigenlijk het goed doet als je een goede levering kan bieden. En dat het dan ook wordt beoordeeld van nou, dit is goed. Of dit doe je goed. Of jij bent goed bezig. Dus het wordt heel persoonlijk ook gemaakt. Waarin ik dus ook begrijp dat het wordt meegenomen in de mensen over we moeten iets doen. Ik moet iets doen op het werk. Maar het kan ook sociaal zijn. Dus niet alleen taakgerichte prestaties, maar ook sociale prestaties. Ik moet iets doen, ik moet het gezellig doen. Ik zou bijna zeggen van ik moet de ander vermaken of zo.
met het idee dat je er dan toe doet. Dat je van waarde bent. En dat het onderdeel is van dus bestaansrecht, het idee van bestaansrecht. En het is niet erg dat dat gebeurt, maar het maakt het wel lastig wanneer je dus merkt dat die manier van leven ook gewoon gaat uitputten. En dat is wat je natuurlijk veel ziet met burn-outs, burn-on, andere term, overspannenheid. Dat je lichaam op een gegeven moment ook gewoon zegt van ja, stop eens even. Ik kan niet meer mee. Ja. Ik kan niet meer mee met het idee wat je vanuit je hoofd allemaal wil neerzetten. En dan wordt het wel een probleem. Want wanneer natuurlijk je idee over jezelf hebt gevormd met het leveren van prestaties en heel veel doen, geven, en dat kan dan niet meer, dan kom je in conflict met jezelf. En daar kunnen mensen echt behoorlijk last van hebben. Ja, en wat kan je voorbeelden noemen dan, hoe ze daar last van hebben? Veel lichamelijke klachten natuurlijk. Hè. En daar begint het ook vaak mee, dat ze merken dat klachten aan blijven houden, dat die niet weggaan. Maar ook merk ik dat ze, wanneer mensen zijn uitgevallen, dat ze ook even moeite hebben om zichzelf weer te heroriënteren. Om weer opnieuw eigenlijk stapjes te gaan maken. Want als je dus in een burn-out zit, ja, dan kan je gewoon echt... als je echt in een burn-out zit, dan kan je echt even helemaal niks meer. Dus je lichaam gewoon helemaal klaar. En dan moet je wel. Je moet luisteren naar je lichaam. En ik zeg ook altijd, wat ik... het klinkt wel een beetje... niet bot, wou ik zeggen. Maar het is wel... Clichés zijn meestal waar. En dat zegt, wil je niet luisteren, wil maar voelen. En dat is soms ook wat het lichaam doet. Hè? Van, het lichaam geeft gewoon al vaker signalen aan. Wanneer je daar niet op tijd naar luistert, dan ga je het op een gegeven moment gewoon echt voelen. En dan moet je wel. Ja. Dus dan vraag je te veel vanuit je hoofd en dan ga je het op een gegeven moment wel merken in je lijf. Ja, precies. Ja. En om dan dus opnieuw weer je leven op te pakken vanuit het idee hoe dat je het altijd hebt gedaan. Vanuit willen presteren, willen leveren. Maar je lichaam, je zit daar helemaal niet. Dan wordt het moeilijk om dat weer op te bouwen. Ja. Ja, dus als het zo ver doorgaat, want dit zijn natuurlijk, dan ben je wel, dan is het een heel extreem geval natuurlijk. Eigenlijk wil je dat voor zijn. Ja. Hoe doe je dat? Kan je dat dan al eerder in je lichaam voelen? Ja, zeker wel. Ja. Zeker zijn die signalen. En ik zat even, daarom viel ik ook eventjes een beetje stil. Ik zat eventjes te denken, want dan komen weer gesprekken en zo in mij omhoog. Maar je voelt het aan. Maar het lastigste is dat het eigenlijk met terugwerkende kracht is. Dat personen ook zeggen van, eigenlijk merkte ik dit al en ik blijf maar doorgaan. En ik merkte dat die klachten er eigenlijk al wel waren. En dan zie je dus dat eigenlijk het denken van de mens een prominentere plek hebben in wie dat we zijn dan het lichaam. En dat is natuurlijk ook de gewenning van al heel wat jaren om dat op die manier zo te doen. Ja. En wat kan je dan concreet merken in je lichaam? Je zegt, het is natuurlijk vaak makkelijker achteraf. Maar wat merken die mensen dan achteraf gezien in een lichaam waarop ze misschien eerder hadden kunnen anticiperen? Ja, wat meteen eigenlijk in me opkomt is dat het vaak aan het begin, dat het meestal begint met een wat gevoel van iets klopt er niet, of iets wringt er, zeg maar, of vage gevoelens van onrust, wat dan zich steeds heviger gaat uiten eigenlijk. En ik denk ook, wat wel ook belangrijk is om voor ogen te houden, is dat wanneer je in je leven onvoldoende aandacht hebt geschonken eigenlijk aan je lijf, is het ook lastiger om in de momenten zelf goed te definiëren van welke signalen merk ik nou eigenlijk op en wat moet ik daarmee doen? Want wanneer je dat niet eerder hebt gedaan, dan heb je dus ook niet eerder signalen geregistreerd, daar betekenis aan gegeven, onderzocht wat dat voor jou als mens zijnde betekent in het maken van keuzes. En dat is dus eigenlijk iets waar mensen dan achter gaan komen als de nood er is. Ja. Dan gaan ze dat eigenlijk ontdekken van zichzelf. Ja, dus je zou eigenlijk zeggen, probeer dan eerder al aandacht te geven aan je lichaam. Ja, eigenlijk wel. Maar het is dus zo moeilijk wanneer de maatschappij eigenlijk is gestoeld op bepaalde, ik wou bijna zeggen randvoorwaarden. Het zijn voorwaarden in hoe dat we moeten werken.
Het is... het wordt vaak ook genoemd van de maakbaarheid. Het is een prestatiemaatschappij. Het is ook onderdeel van de Nederlandse cultuur. En maar doorgaan en knallen. Ja, dat zit er gewoon in. Super moeilijk om daar dan wel op tijd aandacht aan te schenken. Ja. Want je zit er gewoon in. En dat is wat mensen ook zeggen, hè, die rat race. Blijf maar doorgaan. Blijf maar doorgaan. Ja. Het is moeilijk om dat te doorbreken. Moeilijk om te doorbreken. Als je daar dus niet eerder echt heel bewust aandacht aan hebt geschonken. En wat natuurlijk aan de ene kant ook logisch is, want de mens gaat pas veranderen als een nood is aan de man. Of je moet, dus zeg ik altijd, of je moet echt een nood zijn door iets wat goed mis is gegaan. Dat je denkt van, nou, dit wil ik gewoon echt niet meer. Het moet gewoon anders. Je hebt altijd een keuze, maar dan voelen ze zo sterk de keuze dat het echt anders moet. Of verandering komt voort, dat het verder eigenlijk gewoon stabiel is. Het is oké, maar dat je wel een enorme drive voelt van, daar wil ik eigenlijk naartoe. Dus je moet ergens toe gedreven worden. En bij mensen zit dat toch vaak wel meer wanneer dus nood is aan de man. Ja. Dat is een heel belangrijk stukje. Dan pas gaat de mens iets doen. Het zou natuurlijk eigenlijk heel fijn zijn als het niet nodig is, die nood. Nee, precies. Nee, daar heb je echt helemaal gelijk in. Want kijk, wat er namelijk gebeurt is dat je ontwikkeling is inherent aan leven. Daar kom je gewoon niet onderuit. En hoe ik dat dan zie, is ook weer een eigen visie. Ga dat vooral doen in fases in je leven, als er echt wel wat stabiliteit is. Ga dan eens ontdekken van, hoe kan ik de dingen eens anders doen? Maar goed, ook weer, daar kan ik natuurlijk weer van alles over zeggen. Verandering is inherent aan onvoorspelbaarheid. En onvoorspelbaarheid is hetgeen wat we als mens zijn heel lastig vinden, want dat kunnen we dus niet controleren. Daar kun je geen rationele invulling aan geven of een perspectief op uitklappen, om het zo maar te zeggen. Dus daar gaan we liever niet aan. En ook omdat dus verandering, het is onvoorspelbaar, dus je lichaam vraagt alertheid, dus er komt adrenaline in je lichaam en dat ervaren mensen toch als stress en schrik, dat is even mijn invulling, maar daar schrikken mensen dan misschien toch wel iets van weg, want wat kan er dan gebeuren of wat, gewoontedieren. Ja. Het toch liever bij het bekende blijven. Maar het is, vanuit mijn idee is het zonde, want er ligt echt veel. Ja. Als je de moed hebt om het anders te gaan doen. Ja. En dat is wel weer dan vanuit je lijf. Dat is natuurlijk een bewuste keuze vanuit je hoofd om dat dan op te gaan zoeken, maar dan dat ervaren vanuit je lijf. Zie ik dat dan gewoon goed? Ja, klopt. In die zin van dat het belangrijk is om je lichaam ook dus te faciliteren. Dat je vanuit de gedachtegang je lichaam kan faciliteren van het is oké. Er komen veranderingen aan en dat is spannend, want dat is gewoon een hele begrijpelijke biologische reflex van het lichaam. En dat je jezelf daarin een beetje geruststelt om dus gewoon de volgende stappen te kunnen zetten. En dat is waar moedigheid over gaat. Dat je toch datgene doet, ondanks dat je reflexmatig wordt tegengehouden door spanning of angst of zo. Ja, interessant. Je gaat het dan bijna hebben over overleven versus leven. Ja. Kan ik dat zo stellen? Ja. En hoe zie jij dat verschil tussen die twee? Ja, want om dat ook weer eventjes te koppelen, hè, want over moedigheid heb je dus ook stress nodig. Dat wordt aangewakkerd vanuit je angstsysteem. Adrenaline in je lichaam gepompt om toch door te gaan. Maar als het dus gaat over, waar we het eerder over hadden, over dat prestatiegerichte en die uitputting. En dat je dus merkt van, ik kan niet meer mijn leven leven hoe dat ik het deed. Dus mijn bestaansrecht en mijn identiteit komt in het geding. Je hersenen detecteren dat dus ook als dreiging. Je bestaansrecht, dat heeft een dreiging. Ja, wat willen we vanuit oeroorsprong? We willen overleven. Het is belangrijk dat onze identiteit, ons zijn, blijft staan. In beide gevallen komt eigenlijk je stresssysteem komt op gang. Waarbij bij het een kun je dus eigenlijk voor jezelf ook constateren van, het is eigenlijk rustig. Er is eigenlijk een rustig vaarwater, maar ik kies ervoor om verandering aan te gaan. Dus het is goed. Dus dan kun je wat ontspanning meebrengen. Maar als je echt in een uitputting komt en je lichaam die heeft jou volledig op de rem gezet. Je hebt echt klachten.
ja, dan is dat ook echt een noodalarm wat dan ook afslaat. Een logisch ook, want je lichaam die is overbelast geraakt. Dat is dus ook een signaal dat je moet herstellen. Dat je even moet heroriënteren waar dat je staat om weer opnieuw op te kunnen bouwen. Dus het ene is daarin het overleven, omdat iets problematisch wordt. Je identiteit komt in het geding. En de ander wordt ook een beroep gedaan op je stresssysteem. Maar het is niet overleven, omdat je voor ogen houdt dat je al bent waar je mag zijn. En dat je de keuze maakt om verder te exploreren. En dat is een andere embedding, om het zo maar te zeggen. Ja, tot goed. Maar best een moeilijke lijn om te kijken. Ja, waar zit je dan nog aan de overlevenkant en waar zit je aan de levenkant? Ja, Inderdaad. Wanneer is stress goed en wanneer is stress super moeilijk. te veel? Ja, klopt. Zeker. Heb Zeker. je een voorbeeld van jezelf misschien, waarin je bewust die keuze hebt gemaakt om vanuit misschien een beetje de overlevenstand naar leven te stappen? Of misschien wel andersom, dat je een stap maakte dat je niet helemaal goed? Ja, een voorbeeld wat in mij opkomt, heeft ook wel te maken met de recente periode. Hè, dat ik muziek is iets voor mij om ook echt te ontdekken wat er allemaal ligt. Je kan er zoveel uithalen eigenlijk. En dan heb ik daarin keuzes gemaakt, wat ik dan daarmee wil doen. Super enthousiast over, ideeën over. Maar mijn manier van denken gaat zo snel en is heel creatief meer in een breder vlak, dat bepaalde processen heel gaan lopen. En muziek is daar gewoon een onderdeel van. En dan merk ik toch dat ik bij mezelf ook te raden moet gaan van oké, ik kan twee dingen doen. Of ik kan, ik heb nu keuze gemaakt van ik ga dat doen. Ik ga dit neerzetten. En dan zou ik bijna eigenlijk als reflex willen zeggen, koste wat het kost. Om het zo maar te zeggen, ik ga dat doorheen duwen. Maar dat ik dan toch de keuze maak van oké, over de brede linie ben ik mezelf heel erg aan het ontwikkelen. Ik kan niet alles. Ik zal op bepaalde fronten eventjes een stapje terug moeten doen. En dat wil ik dan ook doen. En die afweging maak ik dan ook wat voor mij nog meer van belang is. En dat is ook gewoon mijn sociale contacten. Het onderhouden van vrienden en van mijn familie. Dat vind ik gewoon ook heel belangrijk. En dat is een keuze die ik dan moet maken. Om het dan even niet te doen. Als ik het wel zou doen, dan zou ik denk ik veel meer in de overlevingsstand komen. Omdat ik dus in mijn hoofd ga zitten van ik moet dit nu doen, want ik heb ervoor gekozen. En hier heb ik in geïnvesteerd, hier ga ik in investeren. En dan ga ik mijn eigen klem zetten. En dat is voor mij niet vrij leven. Nee. Dan maak ik eigenlijk weer mijn eigen gevangenis. Wordt een droom een gevangenis. Ja, dat is ook niet de bedoeling. Ja, dat is mooi gezegd. En ik kan me voorstellen, dat doe je dus ook vanuit wat je in je lijf voelt. Hoe voel je dat dan zelf? Hoe kan je dat vaststellen dat dat een goede stap is op dat moment? Ja. Kijk, daarin belangrijk wat ik hierin ook moet neerzetten is dat wat ik benoem, wat je soms ook vraagt, een stukje eigen ervaring, en dat ik dingen omschrijf wat ik over het algemeen zie bij andere mensen, maar ook wat theorie daarin benadrukt. Maar ieder persoon is anders. Ieder lichaam, ieder lijf is anders opgebouwd. Iedereen heeft een eigen historie wat hij met zichzelf meedraagt. Dus wat ik hierin benoem, hoeft niet per se ook weer van jou van toepassing te zijn. Dus dat wil ik eventjes even vooropstellen. Ja. Hoe je dat voelt. Oké, dan ga ik eerst even vanuit mezelf praten. Ik merk dan aan mezelf een gevoel. Ja, dus ik geef even geen taal, want voelen, dat is gewoon voelen. Maar als ik taal aan zou moeten geven, dan roept dat in me op van, dit zit niet lekker. Dit gaat te krap voelen. En dat voel ik dus door middel van spanning. En ik denk als ik dan kijk ook naar andere mensen, waar ik, die ik zo ik zie voor mijn werk. Het zijn signalen. Het zijn stresssignalen die je moet gaan leren opmerken, maar gaat gradueel. Dus het is een stressniveau wat zich gaat stijgen. En bij iedere stijgingstukje komen er weer andere signalen op eigenlijk. En dat is belangrijk om dat voor jezelf te gaan ontdekken. Het kan de signalen zijn in de spierspanning, maar ook bepaalde arousal in je hartkloppingen. Maar het kunnen ook gedragsmatige signalen zijn. Dat je in je gedrag merkt van, oh ja,
nou wordt het eigenlijk wel te veel. Sommige mensen zeggen ook van ja, dan word ik kort af bijvoorbeeld naar anderen. Of anderen zeggen van ja, dan begin ik wat meer dingetjes te controleren. Extra sloten controleren of zo, ik noem maar iets. Dat is ook een gedrag wat je doet. Dat is ook een signaal. Wat je kan zien als een stresssignaal. Dus als je zoiets opmerkt, dan is het goed om even na te gaan. Ja. Even goed waar sta ik? Ja, precies. Even goed om na te gaan van waar sta ik. En dus belangrijk om die overweging te maken. Ga ik keuzes maken omdat ik dat vanuit mijn hoofd zo heb neergezet. En daar moet ik naartoe gaan. Want dat omvat een belangrijke uitkomst. En een, hoe moet ik dat zeggen? Een holding in waar ik kan leven en bestaan en kan zijn. Of moet ik eventjes luisteren naar mijn lijf. Want die is er ook gewoon. Ja, dat is gewoon een heel groot deel van jezelf. En die leeft gewoon nu. En die heeft nu ook iets nodig. En dat is dus afweging. En dat is dus vaak dat je dan eventjes iets moet inleveren van wat dat je naartoe wil gaan en wat je aan het doen bent om dat te kunnen bereiken. Ja, dat is mooi. Idealiter zouden we natuurlijk helemaal naar leven, maar je hebt best ook wel wat praktische drempels die erin zitten. We hebben gewoon een salaris nodig, we hebben vaste dingen nodig, we hebben een dak boven ons hoofd nodig, dat soort dingen. Ja. Dus daar valt natuurlijk wel rekening mee te houden. Zeker. Maar dat is best wel een grens die je moet opzoeken wanneer er ruimte voor is. Nou, precies, want dat is natuurlijk wel belangrijk. Want financiële stress, dat is echt wel de ergste vorm van stress die je kan hebben. Het is zo feitelijk. Het is wel of het is er niet. Dan kan je, het is gewoon wat het is. Dus het is wel belangrijk dat je een bepaalde financiële stabiliteit hebt. En dat is relatief. Dat is gewoon allemaal relatief. Maar dat betekent dus ook dat je gaat kijken, waar ga ik mijn geld aan uitgeven? Dus keuzes maken om je belastbaarheid, je algehele belastbaarheid, gewoon te verstevigen. Op meerdere vlakken. Dus ook wat je lichaam nodig hebt. Je slaap, je voeding, je beweging, je ontspanning. Dus echt je herstel. En aan de andere kant is het dus inderdaad ook belangrijk dat er een stabiliteit is. Het biedt ook onze bescherming. Dat er continuering is. Dat je een dak boven je hoofd hebt. Maar dat een inkomen ook, dat het stabiel staat. Dat is ook superbelangrijk. Dat is zeker. Ja. Oké. Ja. Hey, en als jij nou merkt dat je zelf in je hoofd zit of erg gejaagd bent, of misschien wel mensen waarmee je werkt, wat geef je hen dan mee? Waar kan je op letten om daar even bewust van te zijn? Ja, wat ik belangrijk vind om te benoemen hierin is, als je hier nog niet eerder bij stil hebt gestaan, om de tijd te nemen je lichaam wat beter te begrijpen in de signalen die gedurende de dag opkomen. Puur dat. Maar dat betekent dus ook, ga eens even opmerken wat het met je doet als je op een nieuwe stoel zit. Hoe zit die? Zit het lekker? Als je niet lekker zit, ga op een andere stoel zitten. Of als je merkt dat je in een meeting aan een tafel zit, ga eens voor jezelf opmerken van, zit ik hier eigenlijk wel lekker? En ga anders vragen of je ergens anders kan zitten. Puur om gewoon eens te experimenteren en te kijken wat het doet. Ja, en daarom misschien ook een stukje bewustzijn te hebben van het feit dat je inderdaad wel of niet lekker zit. Of überhaupt misschien dat je daar zit. Ja, en dus ook bewust zijn dat je een keuze hebt. Dat je een keuze hebt, dat je er iets mee kan doen om je lichaam wat meer comfort te kunnen bieden. Wat meer zorg te kunnen bieden. Want die keuzes zijn er. Maar wanneer we dus veelal vanuit hier gaan leven, dan vergeten we dat. Ja, dat is mooi. Heb jij nog een voorbeeld van de afgelopen tijd? Iets waarmee je bezig bent qua werk of in je leven? Keuzes die je vanuit je lichaam maakt? Of iets waarvan je zegt, nou, dat is wel interessant om te delen, waar anderen misschien wat uit kunnen halen? Keuzes die ik vanuit mijn lichaam maak. Ik sta me al een beetje. En dat heeft ermee te maken omdat er verschillende dingen in mij opkomen die ik dan tegelijkertijd wil zeggen, maar dat kan dan natuurlijk niet. Mijn lichaam, daar doe ik echt een heel stevig beroep op. Dus en dat is ook aanleren. Dat heb ik mezelf echt aangeleerd om mijn lichaam prioriteit te geven. Daarbij ben ik wel steeds aan het checken en aan het denken, aan het oriënteren. Waar begeef ik me? Want dat gebeurt wel gewoon vanuit je hoofd. En wat ik dan eigenlijk doe, want mijn denken gaat ook wel vrij snel eigenlijk. Dus het gaat heel rap en dan heb ik
vrij snel een overzicht wat er eigenlijk gaande is. Maar ik doe een stevig beroep in mijn lichaam door dus wel te voelen, wat voel ik me eigenlijk wel ontspannen hierin. Of, ook belangrijk, is echt als je voelt in je lichaam van, wat doe ik hier? Dat is zo'n belangrijk signaal. Als je voelt in je lichaam van, wat doe ik hier? Of waarom ben ik hier? Ja, daar luister ik echt heel veel naar. En dat heeft... dus wat voor mij belangrijk is om keuzes te maken. Past het eigenlijk allemaal nog wel? Of ben ik nu de dingen aan het doen omdat dat gewoon is dat ik dat doe? Ja. En wat ik al net aangaf, hè, dat betekent dus ook bijvoorbeeld dat ik in de muziek daarin soms ook eventjes een stapje terug doe. Of dat ik even zelfs met het sporten, ook eventjes een stapje terug moet doen. Dat ik dan merk dat mijn lichaam gewoon even iets anders nodig heeft. En dan weet ik wel dat sporten belangrijk ook is. Om dat wel weer op een gegeven moment bijvoorbeeld ook op te gaan pakken. Dus dan kun je jezelf daarin weer aanmoedigen, om het zo maar te zeggen. Maar ik merk wel dat mijn lichaam daarin voorop begint te staan. En weet je, kijk, ik benoem dit, maar dit heb ik ook ontwikkeld over de jaren heen. Waar ik heel erg blij mee ben. Maar daarom dat ik het ook zo'n belangrijk onderwerp vind. Want ik merk gewoon, het geeft heel veel ontspanning in je lichaam. En dat is wel echt mijn visie. Wanneer je dat meer kunt bereiken, kun je ook veel. Want je houdt veel energie over. Er zijn weinig energievreters om je heen, waarin je dus energie misloopt en dat je dat allemaal weer moet herstellen om weer tot een balans te komen. Ja, dat heb je niet. Dus je kan, je houdt gewoon energie over. Ja, en kan je ook weer meer dingen doen. Ja. Maar als je dan weer meer dingen doet, moet je ook alweer even checken bij jezelf. Is het eigenlijk wel wat bij me past op dit moment? Ja. Ja, het is eigenlijk een stukje bewustzijn, hè? En heel erg die balans opzoeken tussen wel proberen, doorgaan, maar ook even reflecteren op of dit nog het goede moment is waar je staat. Ja, exact. En echt durven keuzes te maken. En waar we het natuurlijk eenmaal aan het begin ook over hadden, over dat stukje bestaansrecht en identiteit. Ik denk dus ook, wanneer we dus onze bestaansrecht en identiteit met andere bouwstenen neerzetten dan enkel prestatie en leveren, dan is er binnen jezelf ook veel meer ruimte om even ergens van af te stappen. Want je moet dan niks voor jezelf. Je kan je gevoel van bestaan is geëikt op andere factoren. En dat geeft dus rust. Want dan komt het gewoon goed. Ja. Want dan moet je zijn waar dat je bent. Iedere seconde. Ja, dat is natuurlijk ook weer waar mindfulness over gaat. Om in het moment te zijn. Ja, het is allemaal super cliché. Het enige wat er is deze seconde. Deze seconde. De rest bestaat niet. In ons hoofd bestaat de toekomst en het verleden. Ja. Maar het lichaam bestaat alleen deze seconde en weer deze seconde en weer deze seconde. En als je die heel optimaal en comfortabel maakt voor jezelf. Wel natuurlijk, wat ik ook al zei, voor ogen houdend, dat je op lange termijn ook keuzes kan gaan maken voor continuering in woonvoorzieningen, financiën. Er zijn bepaalde dingen wat je natuurlijk wel op lange baan ook moet onderhouden. Het is de balans om dat te kunnen doen. En dus de flexibiliteit om daarin te kunnen wisselen. Ja. Dus het is niet zo dus dat het fout is, dat het slecht is. Maar het gaat meer echt over de integratie van een ander heel belangrijk deel van wie we zijn. En dat is dus het lichaam. En wat we voelen. Maar misschien komt er ook wel weer bij in een andere naar voren. Want ik zat ook te denken, het gevoel kan ook weer heel bedriegelijk zijn. Dus het is, dus het voelen is, het is allemaal niet zo heel makkelijk en eenvoudig om te doen. Er komt best wel wat bij kijken. Ja. Eigenlijk is dan ook een conclusie om daar heel bewust mee om te gaan. Ja. En daarover te reflecteren, daar stil te staan. Ja. Misschien het erover te hebben. Ja, echt ontdekken. Ja, mooi verwoord. Ik denk dat de luisteraar ook wel aanspreekt. En tot slot wil ik je daarom vragen, welke vragen zou je eigenlijk aan de luisteraars willen meegeven om verder over dit onderwerp na te denken, te voelen, om misschien wel te schrijven of over te praten? Ja, dat schrijven, dat is ook wel inderdaad een goeie. Want dan, maar dan wel met pen en papier. Want dan heb je gelijk ook die motoriek. Dan zit je gelijk ook in je lichaam, veel meer. Het zien, het schrijven, nou goed.
Wat ik eigenlijk wil adviseren is, start heel simpel. Dus wat ik al eerder zei in dit gesprek, ga eens gewoon eens voelen waar dat je zit. Echt heel easy. Voel eens of je stoel eigenlijk wel lekker zit. En niet dat je dan meteen een conclusie maakt van, ik doe het er maar mee, om het zo maar te zeggen. Maar probeer eens voor jezelf andere keuzes te maken. Omdat je gezondheid is gewoon zo waardevol. Je krijgt maar 1 keer je lichaam mee in je leven. 1 keer. Ja, ik vind dat daar wel een aandacht waard is, om het zo maar te zeggen. Dus dat is eigenlijk mijn advies. Heel simpel. Ga eens bewust zitten op de stoel waarop je gaat zitten. Is het een fijne rugleuning? Heeft het een fijne zetel? Zit het niet lekker? Pak het lekker op en ga op een andere stoel zitten. Ja, en dat was het. En daar bewust van zijn. Registreren en that's it. Mooi. Ja. En tot slot dan, welke vraag zouden ze dan bovenaan hun blaadje zetten om daarover na te denken? Als het opschrijven? Ook weer denk ik heel simpel wat dan in me opkomt. Welke stoel zat vandaag het lekkerst? Welke stoel gaf mijn lichaam het meeste comfort? Ja. En dat je dan ook voor jezelf kan checken van waarom? Want lag het eigenlijk al aan de stoel? Of was het omdat die plekken ook met iets met de lichtinval te maken heeft? Of dat het, ik weet niet. Het kan van alles zijn ook, waardoor het dus ook een comfortabele manier was. Maar dat is het. Dat is de vraag, denk ik. Die kan je zowel letterlijk als figuurlijk interpreteren natuurlijk. Want je kan ook bedenken welke stoel figuurlijk gezien was voor mij vandaag het meest comfortabel en welke misschien niet. Ja, inderdaad. Ja. En het belangrijkste is, daar gaan we natuurlijk alweer heel diep. Het fijnste is dat je iets hebt gevonden, een manier van leven hebt gevonden, waar je dus lekker helemaal in kan zitten. Dat dus je stoel is. Ja, dat zou het mooiste zijn. Dat is een mooie doelstelling. Ja, dat is een mooie doelstelling. Om een goede stoel in het leven te vinden. Mooie vergelijking. Ja. Dus dat is eigenlijk mijn advies. Hou het simpel, stoel, mand. Gewoon dat. Mooi. Ja. Sterke afsluiting. Ik denk dat we er zijn, hè? Ja, dan kan ik mijn knop indrukken. Doe jij de knop. Met mijn afsluitende beat. Want die heb ik natuurlijk ook weer zelf gemaakt. Dat vind ik ook weer helemaal leuk. Maar dus dankjewel allemaal voor het luisteren van In Je Ritme. Dus ik hoop dat je er iets uit hebt kunnen halen. En ik ben ook wel benieuwd wat het bij je heeft opgeroepen. Zijn er dingen wat nieuw was om te horen? Of misschien zijn er dingen wat je al wel herkende? Misschien heb je een ander begrip gekregen over onderwerpen. Deze podcast die maken we dus niet alleen voor jou, maar maken het ook met jou. Dus heb jij vragen of wil je graag iets delen aan de hand van deze podcast? Stuur het in, want het komt onder de show notes staan, denk ik, Demi. Mailadres waar je alles kan inzenden. Wil je dus vaker met ons vertragen en verdiepen in onderwerpen die dus allemaal aan bod komen? Abonneer je dus op de podcast of stuur het door naar mensen die dit misschien ook wel nodig hebben. En dan zien we je graag ook weer naar de volgende aflevering. Dankjewel.